Henk Wersel. De Fatale Fuik is een boek dat u geschreven heeft. U bent expert mensenhandel. En in dat boek begint u eigenlijk meteen met... want u heeft een aantal cases. Het is allemaal waar gebeurd wat erin staat. En het eerste verhaal, en misschien is het mooi dat u dat meteen met ons deelt in zekere zin... dat heeft u erin gesleept en heeft u erin getrokken. Dat trekt ook de lezer in het boek. Ja. Over 2 meisjes, vriendinnetjes uit een Oostblokland. Ja. Kunt u er iets over vertellen? Over hoe zij hier zijn gekomen, maar vooral ook hoe ze meteen in de greep zaten. Nou, het was in 1995. Ik had 0 ervaring in mensenhandel. Voor die tijd had ik veel in de drugswereld, drugscriminaliteit gewerkt. En zou eigenlijk beginnen met een op handen zijnde liquidatie van een meneer. Zo begonnen we. En op het moment dat je dan die mensen telefoongesprekken afluistert, bleek dat er een x-aantal vrouwen in beeld kwamen die structureel gewaarschuwd werden dat ze moesten werken omdat ze die mensen iets aandeden. Zullen we het even laten zien? Ja, is goed. Horen. Zo, met André. Ik heb van jou begrepen dat jij aanpakt met een of andere klant en dat je niet meer werkt. Je zit de hele tijd bij de groezen en de inkomsten slinken. Die geld, die vent betaalt mijn hele avond. Kan jou het schelen hoe ik mijn geld verdien? Even niet vergeten waar je vandaan komt. Jouw dikke zijn mijn inkomstenbron. En als je niet snel wat meer geld maakt, dan spijker ik ze vast. En dan kunnen we uiteindelijk jou met kettingen aan je piemels vastleggen, zodat je sowieso meer geld verdient. Dit zijn letterlijke citaten van Taps, hè? Ja. Ja. Dit is wat u hoorde? Ja. Nou, dat geloof je niet. Nee. Dat is gewoon onwerkelijk. Ik heb het dus nu wel over 95. Ja. Nu in 2011, als ik het zou horen, zou ik iets anders reageren. Maar ja, wat waren wij gewend 15 jaar geleden in deze wereld? Ja. Als je terugkijkt in 1995 draaiden er in Nederland 2 mensenhandelzaken. In Utrecht en in het Eindhovense. En dit was gewoon onbekend en ongelooflijk. Wij geloofden het niet. Nee, maar u was eigenlijk met uw hoofd ergens anders, want u was bezig met liquidatie en niet met mensenhandel. Klopt. Ja. Dus we hebben, als je weet dat iemand geliquideerd wordt, ook al is het een crimineel, dan ga je daarop werken, want je moet de liquidatie voorkomen. Ja. Maar we hoorden niks van die liquidatie. We hoorden eigenlijk alleen maar dat soort passages wat u nu net liet zien. Ja. En na 1 keer denk je van, is dit nou een geintje of wat is dat? Maar heel snel kwam het erbij van, nu is het afgelopen, ik kom wel naar je toe. En daarna kwam er een telefoongesprek dat Samantha haar vriendin belde en huilde en zei, hij heeft mijn borsten vastgespijkerd aan de muur. Nou, dat konden we echt niet geloven. Nee. Tegenwoordig heb je een absoluut doorlaatverbod en als je dit hoort, gelukkig is er in de laatste 16 jaar wel wat veranderd. En je staat dan echt verbaasd als je ingrijpt. Dat was echt een reden om per direct in te grijpen, omdat je 3 gesprekken had gehad. Dat het ook inderdaad gebeurd was. Want even, wie waren de hoofdrolspelers? Je had dus die man die u aan de telefoon heeft getapt. Dat bleek dan later een pooier te zijn. Ja, mensenhandelaar. Mensenhandelaar, zeker. Pooier is iets te en die 2 vrouwen, waar kwamen die vandaan? Die 2 vrouwen die kwamen uit Oekraïne, zijn deze kant uitgekomen. Is toentertijd een heel mooi leven voorgeschoteld. Vond heel erg subtiel. Samantha, arm gezin, was de enige die werkte in een café-bar. Daar kwam de verdachte langs, netjes gekleed, helemaal niet opdringerig. En nam zich heel mooi de tijd. En op enig moment, omdat Samantha wel heel erg mooi was, werd ze in haar eigen restaurantcafé waar ze werkte, werd ze betast door andere mensen. En hij stond voor haar op en beschermde haar. In een horkenstructuur, in het verre Oost-Europa, waar een vrouw op dat moment niet meegold. En daar stond dan een net geklede man die het voor haar opnam, zonder dat hij aanmatigend was. En zij kende hem al enige tijd, want hij kwam altijd. En bij tijd te wijlen had hij een hele goed uitziende vrouw die netjes gekleed was bij zich. En naar aanleiding van dat incident bedankte ze die man en hij begon heel langs begon te vertellen, als je wilt kunnen we straks nog iets drinken en wie ben jij? Ja. Uiteindelijk, want we moeten het een beetje to the point maken. Uiteindelijk heeft hij haar en een vriendin van haar uit de Oekraïne meegenomen naar Nederland. Is correct. En wat is er dan gebeurd dat het op deze verschrikkelijke geweldsexplosie uitkwam? Nou ja, in die tijd was het doen gebruikelijk dat je ernstig geweld gebruikte als je niet werkte. Want tenslotte is de mevrouw in kwestie illegaal in Nederland. En zeker als men weet dat men werkt. En dan heb je eigenlijk geen poot om op te staan. En het geweldskader werd gewoon toegepast. Er werd dus ook gewoon
excessief veel geweld gebruikt. Ja, u beschrijft hoe dat in dit specifieke geval, maar om daar even bij te blijven, gebeurt. Deze meisjes worden eigenlijk vrij snel, nadat ze in Nederland zijn, krijgen ze te horen dat ze maar even geen modeshows gaan lopen waarvoor ze aanvankelijk waren gelokt. Ja. Maar dat ze even de seksindustrie in moeten. Ze worden verkracht door de mensenhandelaar en een compagnon van hem, zodat ze er vast aan kunnen wennen wat hun te wachten staat. En daarna moeten ze dit werk maar gewoon doen. Dat is correct. Juist. En ze krijgen te horen, de politie heb ik ook in mijn zak. Ja. Dus daar hoef je ook niet naartoe. Toen nog tijd, en in de loop der jaren lerende word je wijzer. Toen nog tijd stond iemand garant voor een vreemdeling die in Nederland was. Dus het was heel makkelijk om iemand mee te nemen naar het politiebureau. Bij de vreemdelingenpolitie een borgsom te betalen. Want heden ten dagen sta je nog garant. Kun je voor buitenlandse mensen garant staan. En dan betaalde je aan die vreemdelingenpolitieman de garantstelling voor het vliegticket. Maar dan heb je iemand naast je staan die de Engelse en de Duitse taal ziet. En die ziet dus dat de clubeigenaar een politieman geld betaalt als borgstelling. Ja. In 2011 komt het niet voor, maar in 1995 kwam dat zeer zeker voor. Want dat ging ter goeder trouw. En die meisjes komen al uit landen waar corruptie sowieso ja, zeker. Het was wat gangbaarder is. Ja, je betaalde in natura als je geen geld had. Was het nou zo dat toen u erop dook op die zaak en uiteindelijk die meisjes sprak, dat ze dolblij waren dat de politie zich met zich ging bemoeien? Ja, ze waren mega dolblij. Ze waren zo blij dat ze niets vertelden. Hallo, ik ben Henk van de politie, ik wil een gesprek. En eigenlijk, mijn intrinsieke motivatie was toen ook nog, ik ga jou heel even redden van die smeerlap. Alleen dat pakte niet zo goed uit. Want punt 1 stelde ik me voor, ik wilde laten weten wie ik was. Maar daar kwam het woordje politie bij, want je hoeft je niet te verloochenen wie je bent. En met het referentiekader van het thuisland en wat allemaal aangedaan was. En wetende dat mijn collega die onderaan de balie zat geld had geïncasseerd, zijnde een waarborgsom, stonden ze echt niet te springen op ons, wat wij... Nee. Dus wat u toen geleerd heeft, want dit was uw eerste zaak. En daarna zijn er nog talloze gekomen. Wat u geleerd heeft, is dat je die meisjes, om ze een verklaring te laten afleggen, op een andere manier moet benaderen. Absoluut. Proberen buiten hetgene wat ze overkomen is in eerste instantie gewoon contact te leggen. Gewoon contact te maken. En ik zeg nu gewoon, want zo simpel is het niet. Maar in ieder geval, wat we toen deden was, wat is u overkomen? Hoe bent u hier gekomen? Wie heeft dat gedaan? Hoe lang bent u geweest? Zo was het in 1995. En gedurende de eerste 7, 8 jaar zijn we steeds meer gaan ontwikkelen. Hoe moet je nou met iemand in gesprek komen, zonder je te verloochenen dat je een politieagent bent, maar dat je het wel goed bedoelt. Dus de sociale wetenschap heeft zijn intrede gedaan. Doe je dat dan als man? Kan dat makkelijk? Of moet dat een vrouw zijn? Ik zal u vertellen dat vrouwen met negatieve seksuele ervaringen dat meestal aan een man uitleggen en een man de negatieve seksuele ervaringen aan een vrouw uitleggen, omdat dat niet zo bedreigend is. Dat komt niet zo dichtbij. Nu is dit al lang aan de gang, want u praat over 1995, maar het gebeurt nu nog steeds. En er zijn cijfers, ik geloof dat u daar zichzelf niet aan wilt bezondigen, het noemen van cijfers. Maar Lodewijk Asscher, iemand die hier in Amsterdam bijvoorbeeld zich hier ook erg druk over maakt, die zegt 60 tot 70 en misschien zelfs wel 80% van de meisjes in de seksindustrie overkomt in meer of mindere mate dit soort zaken. Ja, daar zit een differentiatie in op wat voor manier je slachtoffer mensenhandel bent. Als iemand hier vrijwillig komt werken en ik ga voor het raam staan en ik zeg, ik zorg voor je eten en ik zorg voor je veiligheid, dus ik wil nu een bepaalde som geld van je hebben, valt dat onder de strekking van de zware criteria van mensenhandel. En als je daarin moet gaan differentiëren, ik durf de heer Asscher wat dat betreft niet na te spreken. In 2006 zijn de eerste keer de cijfers naar voren gekomen, 70-80%. Dat zit hem dus ook geld afpakken van iemand die vrijwillig werkt. Wat je ook merkt aan die zaken die u hier heeft beschreven, dat is, althans ik zeg dat als leek, dat de daders uiteindelijk betrekkelijk lichte straffen krijgen. Want voor mensen die vrouw totaal in de vernieling hebben geholpen en hun levens totaal hebben vernield, komt er 2 jaar waarvan een gedeelte voorwaardelijk af. En dan kom ik even bij mevrouw van Toornburg. Namelijk, is dat niet veel te licht? Dat is veel te licht. Hoe komt dat? Nou, het is al een paar keer omhoog gegaan, de straf. Maar wat ons betreft nog altijd veel te licht. Dus daarom hebben we ook als CDA samen met de VVD een amendement ingediend onlangs om die straffen omhoog te brengen. Daarvan heeft de minister gevraagd, ik kom nog met een hele uitvoering van een nieuwe wet. Laat mij dat daarin meenemen, zodat er veel meer onderdelen worden verbeterd in die wet. En daar hebben we hem de tijd voor gegeven, dus dat zal wel snel gebeuren. Maar wat vindt u ervan, mevrouw van Toornburg, dat dit nu al zo lang gaande is, dat er eigenlijk veel wetenschap over is, dat dit niet alleen vanwege dit boek, maar zeker ook nu naar aanleiding van dit boek, en dat er dan toch eigenlijk, naar mijn idee, zo weinig gebeurt?
Nou, Want als je zegt dat 60 of 70% eigenlijk een probleem heeft... dan denk je toch, ja, sluit die tent. ja, maar dit is niet het eerste wat deze meneer bereikt heeft. Maar hij heeft ook meegewerkt aan de totstandkoming van een wet... die onlangs in de Kamer is aangenomen... waarin een aantal hele belangrijke stappen zijn gezet... om ervoor te zorgen dat we meer zicht krijgen op die ellende in de mensenhandel. Dat betekent dat, het klinkt heel gek. We willen dat prostituees zich registreren. En iedereen denkt dan, oh, registratie, privacy, noem maar op. Maar als je daar niet begint, dat je een moment creëert waarop je die vrouwen ziet... dat je ze spreekt, dat je ze aan de GGD kunt voorstellen... dat je de politie op een andere manier aan ze kunt presenteren... dan maak je al een eerste stap. Dan weet je wie werkt hier legaal en wie niet. Vervolgens kun je ervoor zorgen dat je daar heel erg dichtbij blijft. Dat je precies weet wie hoort ergens te zijn... zodat je uiteindelijk kan optreden wanneer er dingen gebeuren die niet kunnen. Maar de grote winst van dit boek, en ik heb het echt heel snel achter elkaar gelezen... en werd daar helemaal misselijk van, is ook de diversiteit. En daarom is het zo belangrijk. Wat doet u met diversiteit? Nou, je ziet, het is niet alleen deze gruwelijkheid... de standaard vorm van mensenhandel, prostituees, mensen naar Nederland lokken... en ze hier in de prostitutie brengen. Maar het gaat ook over loverboys. Het gaat over gruwelijke voodoo-praktijken vanuit Nigeria. Het gaat ook over de ellendige mensenhandel in de tuinbouw, in de landbouw. Maar dus is het niet mogelijk om preventief op te treden? In die zin dat je in Nigeria ervoor zorgt dat er niet 13 of 14-jarige meisjes... denken dat ze in Nederland door voodoo-poppen gestuurd verkeerd werk moeten doen. Of dat je in de Oekraïne tegen de ambassade daar zegt... zorg dat die meisjes gewaarschuwd worden. Ja, dat gebeurt gelukkig heel concreet in Roemenië. In Litouwen zijn er ik ben daar ook getuige van geweest... speciale programma's om juist bij weeshuizen waar oudere meisjes wonen... heel actief voorlichting te geven over laat je niet in de luren leggen, je komt hier terecht. Zelfs in bushokjes hangen daar posters, die zijn mede gefinancierd door het ministerie van Buitenlandse Zaken, om ervoor te zorgen dat mensen weten wat ze te wachten staat. Dus daar moet Nederland, en daar hebben wij als CDA juist zo voor geknokt bij 2 begrotingen. Want Nederland heeft gewoon een slechte naam op dit terrein. Ja, maar we hebben ook een kracht om ervoor te zorgen dat onze ambassades daarmee bezig zijn. En dat doen ze, maar dat moeten we ook in Europees verband doen. Als we dat alleen als Nederland doen, werkt het niet. Want u bent in heel veel landen geweest waarin je het juist als een netwerk moet opzetten. Maar het belangrijke van dit boek en ook van het eerdere werk wat meneer heeft gedaan, is dat we meer zicht krijgen op de verschillende vormen. En je moet er dus ook voor zorgen dat er mensen met die deskundigheid blijven. En dat we uiteindelijk wat we nu met elkaar bedacht hebben, goed uitvoeren. En daarbovenop die uitvoering blijven zitten. Ook die meisjes beschermen als ze eruit gehaald worden. Ja. Ook iets wat meneer heel erg aan het hart gaat. Als u nou echt de baas zou zijn, hè, van het land, zeg maar. Wat zou u dan als eerste doen met betrekking tot dit? Wat ik het eerste zou doen... Ik wil trouwens 1 nuance aanbrengen. Staan wij wel zo slecht bekend? Als je het boek leest, daar wordt door de daders regelmatig gezegd... in Nederland kun je dit, in Nederland kan je dat. We gaan naar Nederland omdat... en niet naar die andere landen. Nee, nou, maar in die andere landen, daar ben ik jaren geweest... en ik geef daar preventie en voorlichting en werk daar samen mee. Als je kijkt van 1995 tot nu, doen we heel veel... maar het wordt heel vaak in fragmenten gebracht wat we niet doen. Ja. Dat is ook de reden waarom ik dit boek geschreven heb. Ik wilde het niet bij fragmenten houden, maar de hele cirkel rondmaken. Ja. Dus dat is op zich een belangrijke. Wat ik zou willen doen... een dader heeft in Nederland heel veel rechten. Als een dader kan onderzocht worden. En ik wil eigenlijk dat slachtoffers van mensenhandel gediagnosteerd worden. Want iemand die je structureel in een positie brengt... dat ze met 20 klanten per dag naar bed moeten... die loopt schade op, hoe je het went of keert. Ja. En eigenlijk zouden die vrouwen of mannen die misbruikt worden gediagnosteerd moeten worden... zodat je maatwerk kunt leveren aan hetgene die het overkomen is... en dat je dat ook in een rechtszaak kunt gebruiken. En met de gediagnosticeerd bedoelt u gewoon lichamelijk onderzocht? Met name psychisch. Geestelijk. Met name psychisch. Wat je vaak ziet is dat iemand die bepaalde zaken wil verdringen... en ik hoorde toen straks toen ik met het verhaal begon... en toen dacht ik van, ik denk dat meneer in het verleden heel veel verdrongen heeft... En misschien wel, en in erge mate kun je tot dissociatie komen... waardoor je je verhaal niet meer kunt vertellen. Nou, dus dat zou voor mij de basis moeten zijn... dat een slachtoffer, een benadeelde, datzelfde recht krijgt... zodat die sociale wetenschap ingevoerd kan worden binnen het rechtssysteem. Ja. Waar we mee moeten beginnen is met uw boek te lezen. Want het is absoluut buitengewoon informatief en spannend en gruwelijk.